Goedemiddag kijkers, welkom bij aflevering 19 van Uncovered. Onze eerste gast voor vandaag is de CEO van Dua Concepts, Yuri Abbas. Dua Concepts is een bedrijf die kleding produceert, voornamelijk werkkleding. En we werken vanuit een full service concept. Dat wil zeggen dat we kleding produceren en leveren compleet. En de klant heeft dan de mogelijkheid om hun kleding dan compleet met een borduursel of met een bedrukking geleverd te krijgen. Hoe lang bestaat uw bedrijf al? We bestaan er bijna 2 jaar. We zijn eigenlijk begonnen met het borduren, maar ik had al de kennis om kleding te maken, kleding te produceren. Maar Dua Concepts is begonnen bij mij thuis, een bestaande in mijn garage met mijn borduurmachine en met 1 naaimachine. En binnen 1,5 jaar hebben we dan geproduceerd. We hebben heel snel bekendheid gekregen. En vandaar dat we... En zo hebben we ons opgebouwd. Is er een betekenis achter de naam Dua Concepts? In het begin, toen ik voor de naam koos, Dua, dat staat voor 2 in het Indonesisch. En dat nadat ik voor de eerste keer Indonesië heb aangedaan. En het heeft me zo aangetrokken dat ik dan een woord wilde hebben of iets dat mijn ervaring in Indonesië eigenlijk toch wilde laten spreken. En Dua betekent 2 in het Indonesisch en ik heb 2 kinderen. En vandaar dat ik de naam heb gekozen. Nadat ik de naam heb gekozen heb ik ook reacties van andere mensen buiten gehad. Wat betekent Dua Concepts? En ik heb ook gehoord, dan vernomen dat Dua ook voor gebed staat. Het betekent ook gebed, ja. Dus zonder dat ik het weet, heeft het 2 mooie betekenissen. Vandaar de naam. Van waar haalt u de inspiratie? Hoe is het idee begonnen om zoiets op te zetten? Ik kom uit een dan moet ik het zo zeggen, uit een ondernemersfamilie. Mijn familie is heel ondernemend. En het was altijd mijn droom geweest om een productiehal te hebben. Toch? Dat mag je droom zijn, maar op je weg komen er altijd verschillende uitdagingen. Dus het heeft niet op een of andere dag geduurd dat ik dan gelijk dit heb kunnen krijgen. Zoals ik het eerder zei, ik ben begonnen in mijn garage met een borduurmachine maar en een naaimachine. De inspiratie kwam meer door het feit dat ik eigenlijk van mode hou. Ik hou van kleding, toch? Maar mijn product is dan de andere kant van kleding geworden. Natuurlijk, en dat is werkkleding geworden. Dua Concepts is ontstaan uit de behoefte van de klant naar een full service concept. Dat wil zeggen dat de klant meer dan alleen een eindproduct wil hebben. Toch? Maar wij bieden aan, wij hebben de kennis, de expertise in stoffenkennis, stoffenmateriaal, zodat wij de klant vanaf het begin, vanaf ze ons Dua Concepts benaderen tot het eindproduct, dat we dan heel nauw met ze samenwerken.
Ik heb al eerder gezegd, we hebben de stoffenkennis. We hebben de stoffenkennis wat heel belangrijk is, zodat wij de klant vanaf het begin kunnen adviseren. Toch? Adviseren wat voor materiaal of welke stof het best is voor de werkzaamheden die de klant verricht. En op basis daarvan komen we tot een concept en daarna tot de eindproductie. Ja. Kunt u mij specifiek vertellen wie uw klanten zijn? Oké, in het begin, we zijn begonnen met business to customer. Toch? Er kwamen individuen om iets te borduren. Maar later werd de vraag heel groot, dan is het dan geshift naar business to business, waarbij we dat er was dan meer vraag naar wat grotere bestellingen, naar grotere orders. Dus zo is het dan gelijk aan toegegaan van business to customer naar business to business. Maar ik mag ook wel zeggen dat we nu wel beide hebben. Dus we hebben ondernemingen als klanten en we hebben ook gewoon individuen als klanten. Ja. U zei dat uw bedrijf al 2 jaar bestaat. Heeft uw bedrijf ups en downs gekend? Ja, natuurlijk. In het begin vooral, omdat we nog niet bekend waren. We waren nog niet bekend en ik ga je eerlijk zeggen, ik heb het zelf gelezen. Toch? Gelezen, ik heb het gezien en alle succesvolle ondernemers zijn heel minimaal of met de minimale middelen zijn ze gestart. En precies was het eigenlijk ook zo bij mij. Het kon even niet anders. Dat budget was er niet om direct een productiehal te hebben. Het budget was er niet om een pand te huren. Dan maar gewoon bij mij in de garage. Ik heb mijn garage dan opgeofferd. En de eerste uitdaging was namelijk dat ik dan 3-4 maanden geen inkomen had. Maar door te blijven werken en meer mond-op-mond reclame, zo is het meer hier in Suriname, en door gebruik van social media, is het dan op gang gekomen. De meest recente uitdaging is natuurlijk dat van de COVID-pandemie. Dat heeft ons ook geraakt, toch? Maar door creatief te blijven, te denken en innovatief te handelen, zijn we wel toch door kunnen gaan. De continuïteit is er dan toch gebleven daarin. Ik zeg niet dat het makkelijk is of is gegaan, maar zoals je ziet, we zijn toch nog door blijven bestaan. Voor een startende ondernemer was het wel zwaar, ja. Als we kijken naar toen en nu, hoe is de ervaring gegroeid? Heeft u feedback gekregen? Voordat ik met Dua Concepts ben begonnen, heb ik ongeveer 14 jaar gewerkt in een soortgelijke onderneming die ook kleding produceert. En ik ben ze heel dankbaar dat ik die ervaring heb mogen doen. En die ervaring heb ik dan meegenomen. Ik heb dan gezien hoe zaken, wat ik wel mee kon nemen en misschien wel niet kan nemen. Dus misschien heb ik daar wel echt veel baat erbij gehad dat ik de ervaringen dat ik nu eigenlijk dan profiteer van de ervaringen die ik heb opgedaan. Bij het maken van kleding of kledingstukken heeft u bepaalde machines nodig. Worden de machines hier verschaft of moet u ze halen vanuit het buitenland? Ja, een deel heb ik wel lokaal, vooral in het begin, heb ik wel lokaal kunnen kopen. Maar als je een volgende stap wil maken, heb je in de kledingbusiness moet je kijken naar de kwaliteit. En hier in Suriname heeft men gewoon de standaard machines. Vandaar dat ik dan een stapje hoger wilde. Het is dan mijn uitdaging om een stapje hoger te gaan door mijn kwaliteit te verbeteren. Was ik dan genoodzaakt om
een paar specialistische machines te kopen in het buitenland. Toch? Dus ja, het ging meer om de volgende stap die ik wil maken in de kwaliteit van mijn producten. Om te kunnen werken met al die geavanceerde machines, moeten uw medewerkers een soort training volgen of hoeft dat niet per se? Ja, kijk, eigenlijk in deze branche is natuurlijk makkelijker als men heel veel ervaring heeft wat dat betreft. Toch? Ik geef niet echt specifiek training, maar ik geef on-the-job training. Dat wil zeggen van, ik neem dan mensen in dienst. Men hoeft niet zoveel ervaring te hebben, maar wel een beetje affiniteit daarmee. En ze komen dan werken en dan on-the-job training geef ik ze dan kneepjes hoe wij werken. En op basis daarvan kijken we dan verder als de persoon groeit of als dat de persoon zijn limiet heeft gebruikt. Maar het is nog niet voorgekomen hoor, omdat de persoon altijd dan wel vooruit is gekomen in zijn of haar werk hier bij ons. We werken hier meer een baansysteem. Dat wil zeggen dat per kledingstuk, elk deel van een kledingstuk door meer dan één persoon wordt gedaan. Omdat we dan een minimale productieaantallen per dag nodig hebben. Of we hebben de lat gezet bijvoorbeeld op 50 kledingstukken per dag. En dat systeem van een baansysteem zou het beste werken om dat aantal te halen. Hoe verloopt het productieproces tot het eindproduct? Wat je hier ziet is eigenlijk een van de laatste stappen in het proces. Eigenlijk heeft het 14 stappen. Het begin, ik tel het proces vanaf het benaderen van de klant, of als de klant ons benadert. Heb je dan, je gaat met de klant zitten, wat men wil, en je gaat dan kijken wat voor materiaal nodig is. Je gaat dan in een designafdeling om prototypes te ontwerpen of te maken. Dan ga je dan verder naar de snijafdeling, die dan de aantallen knipt. En dan pas komt het in de productie, als waar we hier zijn. De final proces is natuurlijk gewoon het afwerken en soms het wassen. Dat is natuurlijk bij onze jeansproducten. Ja. Dus wat je hier ziet is eigenlijk een van de laatste stappen in het proces. Dus men denkt vaak van oké, men wil werk zoeken, men zoekt werk. En als men ziet van er is een sollicitatieoproep voor een productiebedrijf van kleding, dan is mijn ervaring hoor, dan backt men af. Omdat men denkt van nee, ik wil niet achter de machine zitten. Terwijl er heel veel werk vooraf gedaan moet worden als designer, als tot de klant praten en snijafdeling. Toch? Maar als zeg ik het zelf, het is wel een leuk vak hoor. Het is wel een leuk vak. Dus daarom heb ik me erop gestort en dit is van terecht gekomen. Hebben jullie misschien een eigen winkel waar jullie jullie eigen designs, dus ja, eindproducten verkopen? Waarbij de klant kan zien van, hey, zo'n model wil ik hebben. Ja, dus waar we zijn begonnen, dat is aan de Dua Concepts aan de Dr. Paul Polakstra, dat is 2006. Daar is onze showroom eigenlijk van de producten die we allemaal produceren. En daar worden eigenlijk de orders aangenomen. Toch? Dus is het voor traject en contact met de klant, mailcontact en daar gaat men bellen. Hier is nog de productie. Ik zeg nog, misschien weet je nooit van dat hier ook later de showroom van Dua Concepts wordt. Is het misschien voorgekomen dat een groot bedrijf jullie hebben benaderd om
kledingstukken voor ze te ontwerpen, maar waarbij de veiligheidsmaatregelen in acht genomen worden. We werken vanuit een full service systeem. Toch? Een klant van ons is in de olieindustrie. En zij hebben natuurlijk hun veiligheidsafdeling. En zij weten wat voor... Zij hebben bepaalde standaarden en ze weten wat voor kleding ze moesten hebben. Toch? Maar we hebben dan samen met ze gezeten en gezegd van hey, dit is ook een ander alternatief. En het komt ook voor in je... dat valt ook onder de standaarden. En het is ook wat voordeliger geworden in prijs. En op zo'n manier omgaan met je klanten, want we maken op 100% klanttevredenheid. En de klant was heel tevreden van dat wij met een product kwamen dat ook volgens hun standaarden zijn, volgens de standaarden die ze hanteren zijn. En dat heeft ze ook wel wat minder gekost. Toch? Dus we hebben wel bedrijven van dat soort kaliber, als ik noem, die bezig is in de olieindustrie, dat we ze ook daarmee van dienst zijn geweest. Als ik bijvoorbeeld een klant ben en ik zeg Dua Concepts, waaraan moet ik denken? Wat maakt jullie bedrijf uniek? Ten eerste werken we naar 100% klanttevredenheid. En als je kleding van Dua Concepts aandoet, gaat het erom dat je 100% lekker erin moet voelen. Toch? Je hebt liever dat je comfortabel erin voelt in wat voor werk je ook mag doen. Als het op kantoor is, of als het buiten is, of als het in de zon is. Toch? Maar we werken naar 100% klanttevredenheid. En onze producten spreken voor zich als men het aangeeft. Dus dat maakt Dua Concepts wel uniek. Ja. Hoe lang duurt het om een afgemaakte of een complete kledingstuk af te hebben? Kijk, het hangt er natuurlijk af wat voor kledingstuk het is. Toch? Wij werken zeker met deadlines. En als klant, als je ons benadert en je wil een order plaatsen, houden we heel veel rekening met de levertijd. Toch? Natuurlijk is er altijd een maar mocht er iets ertussen sluipen waar de productie of de levertijd veel langer zal houden dan gepland is, dan nemen we heel snel contact op met de klant en ze in kennis stellen dat het een dagje later of 2 dagen later wordt. Maar dat is hoe je draait of keert, het gaat om 100% klanttevredenheid dat we proberen te hanteren. En hoe is de klantenfeedback tot nu toe? De klant verschilt natuurlijk. Wat voor klant A goed is, hoeft minder goed te zijn. Is misschien minder goed voor klant B. Maar Dua Concepts probeert altijd de klant tevreden te stellen. En dat de klant tevreden uit de deur loopt. Maar het doel is natuurlijk dat de klant terugkomt. Omdat men wil dat zijn of haar behoefte bevredigd wordt voor wat betreft hun kleding. Voor het maken van kledingstukken heeft u allerlei soorten materialen nodig. Worden deze hier in Suriname zelf gekocht of moet het geïmporteerd worden vanuit het buitenland? Net als die machines wat ik al eerder zei, als je de kwaliteit een beetje wil opkrikken of naar de next level wil gaan voor wat betreft de kwaliteit van je product, ga je ook het buitenland moeten aandoen. En precies zo ook met bijmaterialen. Onze grondstoffen zijn hoofdgrondstof is natuurlijk ons materiaal, de stoffen. Toch? In Suriname ben je wel wat beperkt wat dat betreft, maar het blijft een uitdaging om steeds de kwaliteit op te krikken.
dan zijn we dan wel genoodzaakt om onze grondstoffen, maar stoffen in dit geval, wel van het buitenland, uit het buitenland te importeren. Maar het materiaal dat men hier in Suriname heeft, doet niet zo onder, maar als je echt wat ik zei van de kwaliteit wil opkrikken of dat men echt speciale kleding, functionele kleding nodig heeft, dan gaat de stof wel geïmporteerd moeten worden. Ja, dus echt kwaliteit. Ja, dat zeker. Zijn er toekomstige plannen voor Dua Concepts? We hebben natuurlijk toekomstplannen, toch? We hebben toekomstplannen dat we natuurlijk willen groeien. En het zij in Suriname of het zij in het buitenland. Maar we proberen eerst hier onze stempel heel goed hier in Suriname te drukken, omdat we pas 2 jaar operationeel zijn. Dus we hebben nog een heel lange weg te gaan. Wat voor andere bedrijven misschien 10, 20, 30 jaar heeft geduurd, hoeft voor Dua misschien niet zo lang te duren. Maar we hebben wel toekomstplannen om verder uit te breiden. Ja. Hoe kunnen toekomstige klanten Dua Concepts bereiken? Oké, Dua Concepts is te bereiken via Facebook, social media. We zijn bezig met onze website en daar, dus men moet ons blijven volgen. Maar voor nu, zeker op social media, op Facebook en op Instagram, waar ook onze contactnummers staan. Dus via deze kanalen, dus telefoonnummers op 811 70 52 en via Facebook en Instagram. Meneer Yuri, heeft u een boodschap voor startende ondernemers? Ja, er zijn zoveel boodschappen eigenlijk, wat ik eigenlijk heb meegemaakt. Maar het belangrijkste voor startende ondernemers is dat je zelfvertrouwen moet hebben. Toch? Nee, sorry, 2 belangrijk. Zelfvertrouwen en vaker uit je comfortzone stappen. Toch? Als je al in je comfortzone bent, dan heb je geen uitdagingen meer. Dan zal je maar daar blijven waar je bent. Maar kies je ervoor om te groeien of kies je ervoor om echt te starten, doe iets waarvan je hartkloppingen krijgt. Doe iets van dat denkt van, gaat het me lukken, gaat het me niet lukken, er is zoveel te doen. Toch? Dus dat is uit je comfortzone stappen. Het is niet makkelijk, maar ik kan nu gewoon wel ervan praten omdat ik het heb ervaren. Maar dat zijn dan de 2 belangrijkste zaken als boodschap voor startende ondernemers. Voor ons tweede gesprek hebben we een interview gehad met de CEO van Yaya Fresh, Gersinho Deuman, en General Manager Anna Deuman Yabini. Yaya Fresh bestaat langer dan 5 jaar al. We zijn wel recentelijk verhuisd naar een shop, omdat het beter is voor mensen om op één plek te kunnen komen en te kijken wat ze willen. Ze mogen een keuze maken uit wild vlees, zoetwatervissen, stadsvissen, kip en noem maar op. En dan gaan ze naar huis koken en genieten daarvan. Waarom de naam Yaya Fresh? Zo, dat is een vraag wat we altijd krijgen, van waar Yaya Fresh. Oké, die Fresh staat gewoon voor verse producten, zeg. Maar die Yaya kwam van, toen ik voetbalde, van mijn vrienden. Er is een bekende voetballer, Yaya Touré, en ik werd vergeleken met hem. En toen was het ermee zouden staan, toen zaten we, wat kan dat voor wie? Nee, maar ik werd Yaya Touré genoemd, dus toen zei mevrouw, wat zou die Yaya nemen? En toen dacht ik, daar kunnen we Fresh erachter zetten, toch? Oké, Yaya Fresh. Dus vandaar. Ja, thank you. Oké, en wat is jullie ervaring om ook wildvlees te verkopen?
De ervaring wat wildvlees betreft is een beetje anders. Is niet als zeg normaal vlees. Maar je hebt toch wel mensen die dat heel graag zouden willen proeven. Maar de normale manier wat we gewend zijn in Suriname maakte dat heel veel mensen geen wildvlees weten te koken. Omdat de manier waarop het verkocht werd niet echt aantrekkelijk was. Dus zo zijn wij met het idee gekomen, weet je, laten we het anders doen. Laten we het een beetje professioneel aanpakken. Voor onszelf was het van, like, weet je, we willen graag wildvlees, maar de manier waarop het wordt verkocht. Misschien is dat niet de eerste gezicht wat je wil hebben om iets te halen. Dus toen hebben we het op een andere manier gedaan. En we mogen niet ontevreden zijn. Er komen toch wel mensen, bepaalde mensen voor het eerst gaan het proberen, ze hebben ervan gehoord. Weet je, maar de manier waarop het naar de man gebracht wordt, is het wel aantrekkelijk voor ze. Dus ja. Oké. Behalve wildvlees, wat voor producten verkopen jullie meer? U zei zo net vissoorten en wildvlees, maar heeft u misschien ook andere producten dat jullie verkopen? Ja, we hebben, zoals u kan zien hier, we hebben cassavebrood, we hebben domie, we hebben kwak, gestampte peper. We hebben zelf ook een mini-markt voorin, waar we groentesoorten hebben, aardvruchten. Er is kip, er is gemberbier, marinade, stadsvissen hebben we ook. We hebben ook een ontgifter, ja, lichaamsontgifter hoor, geen rattengif of zo. Ja, dus dat is het een beetje. En we breiden nog steeds uit. Weet je, naarmate de dagen gaan, het is verstandig om ons via Facebook te volgen, zodat je op de hoogte kan zijn, want bijna elke week komen er wel nieuwe producten bij. We hebben nu te maken met een COVID-pandemiedag. Hoe hebben jullie dat in de afgelopen maanden ervaren? Heeft dat misschien een effect gehad op jullie business? Oké, kijk, een pandemie of een crisis in een land kan both ways opgaan, vooral voor business. Het kan killing zijn, maar soms kan het ook een opportunity creëren. Voor ons, we zijn al ruim 5 jaar, als wat zij zei, bezig. Maar om het zo te zeggen, is het wel een beetje positief voor ons geweest. Aan de ene kant, we zouden graag geen crisis willen zien. Maar de vraag werd op den duur zo groot, weet je, dat we noodgedwongen waren om naar een locatie te komen, zodat mensen sneller dingen, want met de pandemie en dat soort dingen, weet je, ook niet iedereen thuis bij jou. Begrijp je? Dus toen zijn we naar hier gekomen en van hieruit werken, weet je, je hebt die challenges, bijvoorbeeld in Suriname zitten we met iets van de koers. Weet je, dat soms tegenwerkt, maar voor de rest, er komen telkens weer nieuwe ideetjes, telkens weer nieuwe dingen van, hey, als het zo niet kan, kan je het op een andere manier aanpakken, weet je. Dus creatief blijven en hard werken. En het feit dat we ook leveren, dat men niet uit huis hoeft te gaan, je belt, je stuurt de app, je bestelt of via Facebook. En dan wordt het aan huis gebracht, dat zie je dat ook helpen. En dan zeggen ze, hey, ze hoeven niet uit huis, dat je de COVID-lucht naar binnen inhaalt en zo. Weet je, het wordt helemaal aan je voetstap, ja, deurstap geleverd. Dus dat heeft ook wel geholpen. Jullie hebben ook een aantal producten in uw kast. Worden die producten door jullie zelf gemaakt of hebben jullie misschien een samenwerking met andere producenten? Het wordt door onze moeders gemaakt. Ja, dus het is een mix van. Heel veel van die producten worden door onze ouders gedaan, families in het binnenland. Dus het is like puur en origineel. En we hebben ook mensen met wie we samenwerken voor bepaalde producten. En omtrent jullie wildvlees, worden die ook door jullie familieleden zelf gevangen? Wildvlees, misschien moet ik het gelijk corrigeren. Wildvlees wordt niet gevangen, je kan het niet vangen. maar we werken samen met jagers. We hebben geselecteerde jagers en vissers in het binnenland. Net als je de vissers hebt in de stad, heb je ook vissers in het binnenland. Dus we werken samen met hun en zij leveren voor ons. En zoveel als mogelijk kijken we, letten ook op de kwaliteit die we leveren. Ja. Vissen uit een kwikvrij gebied. Laten we de nadruk daarop leggen. Dus dat doen we zoveel mogelijk, proberen we. Daarom hebben we een geselecteerde groep. Geselecteerde groep, ja. Is gedaan. Behalve dat jullie lokaal verkopen, hebben jullie misschien plannen om
ook te verkopen aan buitenlanders? Dus dat uw producten geleverd kunnen worden naar het buitenland? Dat is de grote plan ook. Een van onze grote dromen. Suriname moet meer vrienden valuta naar binnen halen. En we willen als bedrijf heel graag een heel grote rol daarin spelen. Kunnen jullie mij specifiek vertellen wat voor wildvlees jullie te aankoop bieden? Oké, we hebben buffel, we hebben pingo, we hebben pakira, we hebben hert, we hebben hei, kapasi, kapua, konijn. Wat heb ik nog? Dat is het voor nu om en bij. En die vissen, we hebben anyomara, tukunari, piring, kubi. En in Jogu seizoen. En Jogu die komt in seizoen, dat is een klein bakvisje. Ik zou heel Suriname uitnodigen wanneer het is seizoen is. Try it, at least once, at least once. Ja. En als ik bijvoorbeeld als klant een specifiek soort wildvlees wil kopen, moet ik dat eerst bestellen of hebben jullie het altijd in de shop? Ja. Dus zoveel als mogelijk proberen we op voorraad te hebben. Maar het is handig als je belt van tevoren. Want het kan zijn dat we het 's morgens hebben en dan kom je 's middags en dan is het op. Dus bellen en appen, weet je, dat wordt je bestelling apart gezet. Dan ben je zeker van, ik haal mijn wildvlees. Of wat bepaalde mensen doen, ze nemen het safe. Dan bestellen ze een week of 2 van tevoren. Ik wil op zo'n dag zulk vlees hebben. Dan weten we van oké, als we het niet hebben, dan werken we naar die bestelling toe. En hoe eerder het binnen is, hoe eerder ze gebeld worden van uw bestelling staat klaar. Kerst nadert. Hebben jullie misschien een kerstactie? Oké, voor december, normaal zijn we open van 9 tot 6. Maar weet je, met de kerstdagen heb je wel wat ruimte nodig om je inkopen te kunnen doen. Dus voor heel december hebben we als bedrijf besloten dat we ook op de zondag open zijn, maar van 12 tot 6. Weet je, dus daar heb je ruimte. Zondag, als je goed bent uitgerust, voordat de week start, kan je even snel iets halen om een mooie kerstmaaltijd voor jezelf te maken of voor je gezin. En natuurlijk, hoe lief. Als de klanten heel lief zijn, krijgen ze een korting. Bijvoorbeeld. Ja. Okay, en hebben jullie nog wat toe te voegen? Misschien voor toekomstige klanten? Nou? Ik zou zeggen, wees niet bang om wildvlees te proberen. Sommige mensen zijn bang, omdat het iets is wat ze niet gewend zijn. Maar je zal tussen al die verschillende opties wel iets vinden wat bij je past en waar je echt van houdt. Dus we hebben het heel makkelijk gedaan. We hebben pondverpakkingen. Dus je hoeft niet noodzakelijk een kilo te kopen gelijk. En als je zegt van nee, ik wil toch veel minder, 250 gram, dan kunnen we dat ook voor je maken. En dan begin je zo beetjes bij beetjes te wennen eraan. Nou, voor mij wat ik wil zeggen. Wildvlees is veel lekkerder dan je denkt hoor, eerlijk. En als je hier komt, je weet niet eens hoe je het moet klaarmaken. Ik heb zelfs klanten geweest die niet wisten, maar ze zeggen het ziet er heerlijk uit, dus ze zijn geweest. Bepaalde zijn teruggekomen, ik weet nog, een mevrouw is een dag geweest, de volgende dag was ze weer hier. Het was heerlijk, weet je. En als je niet weet hoe je het moet klaarmaken, kijk, er is een hele keuken hier. Ze heeft alles in haar hoofd, dus ze kan je alles uitleggen. Ik wil de klanten ook zeggen dat we bezig zijn met een kookboek. Zolang dat uit is, zal het wel te verkrijgen zijn. Dus dan kan je dat nemen en dan je zit die wildvlees komen. Dus try it. En als je hier komt, het is niet alleen wildvlees hoor. We hebben ook kipdelen, we hebben ook groentebuiten, we hebben ook de stadvissen zoals we het noemen. Dus het is raadzaam om even bij jij Fresh te komen. Hebben jullie nog wat toe te voegen? Een boodschap misschien aan startende ondernemers? Nou, een boodschap van mij. Je gaat hard werken. Het is niet... kijk, als ondernemer, je hebt een droom waar je wil gaan. En als je start je daarmee in je hoofd van ik wil dit bereiken. Maar meestal lijkt het alsof wanneer je vandaag begint dat je morgen daar komt. Maar dat is het helemaal niet. Het gaat heel veel hard werk van jou persoonlijk eisen. En wees niet bang, ga ervoor als je een droom hebt. Het is altijd vallen en opstaan.
En wees niet bang om fouten te maken. We zijn al 5 jaar bezig. En we hebben heel veel gezien. En ik kan best zeggen van de aanhouder wint. Gewoon doorgaan. En als het niet lukt, uiteindelijk zie je dat het niet verstandig is om dit te doen. Dan maar stoppen. Dat mag soms ook en iets anders of anders proberen. Voor mij sowieso, als je iets bent begonnen, je bent met een bepaalde reden begonnen. Toch? Ga altijd evalueren, doe evaluaties en kijk wat gaat mis, wat kan beter gaan. Dat je aan verbetering kan gaan werken. Opgeven moet je niet als eerste optie zien. Opgeven moet bijna geen optie zijn. Toch? Ga altijd evalueren, doe zelfreflectie, vraag ook feedback van klanten. Dat je jezelf steeds beter kan maken. En zo moet het dan wel lukken. Als het toch niet lukt, ga kijken misschien moet je een samenwerking aangaan of ja, iets. Maar stoppen, opgeven is geen optie. Beste kijkers, dat was het voor deze aflevering. Mijn naam is Atma Roshen. Heeft u vragen of wilt u meer weten? Dan kunt u bellen op het nummer 43 of stuur ons gerust een e-mail naar sctv45@gmail.com. Tot de volgende keer!